Met dit instrument, alles lukte meteen, het klopte. Ik begon te spelen en mijn ouders waren naar het werk en toen kwamen ze terug. Het zei, kijk mam. En toen, het ging gewoon vanzelf. Mijn naam is Helma van den Brink en ik speel tweede fagot in het Concertgebouworkest vanaf 2005. Toen ik begon met fagot spelen was ik ongeveer 13 jaar. Het was relatief laat, maar toen ik 4 was, ben ik al begonnen met viool spelen. En toen, na 4 jaar, toen ik 8 was, ben ik cello gaan spelen. Ik heb altijd piano gespeeld. En mijn ouders zijn ook allebei muzici. En die zagen mij iedere ochtend heel trouw op een gegeven moment achter die cello zitten zo. En die zagen wel, ja, er zit muziek in, maar volgens mij niet op dat instrument. En toen heeft mijn moeder mij een week thuis van school gehouden. Toen zei ze, volgens mij ben jij een blazer. En we gaan iedere dag een ander instrument uitproberen. En dan kies je wat je wil spelen. En ik wilde eigenlijk helemaal niet stoppen met die cello. Dus ze zei, als je na een week nog niks anders hebt gevonden en je wil nog steeds terug naar celloles, dan mag het. Maar toen kwam die fagot tevoorschijn en dat was liefde op het eerste gezicht. Dit is, ik denk dat ik toen 13 was, dus het allereerste jaar dat ik fagot speelde. Met een tante, die speelde ook fagot. Gingen we duetjes spelen. Ik denk dat wij thuis wel iedere avond, de hele avond muziek maakten. Ik kan me niet herinneren dat we ooit tv hebben gekeken of iets anders. We waren altijd muziek aan het maken, altijd. Ja, toen ik net auditie had gedaan en de commissie kwam vertellen wie de auditie gewonnen had, kwamen ze naar mij toe en toen zeiden ze, jij hebt de baan en je bent de eerste vrouwelijke fagotist van het Koninklijk Concertgebouworkest. Dus ik vond het wel een eer. Ja, en hoe dat kan? Ik denk dat destijds misschien wel een mannenwereld was, maar je ziet nu wel steeds meer dat vrouwen ook aan de bak komen. Ja, samenspelen haal ik denk ik het meest voldoening uit. Ik vind het leuk met andere mensen. Ik vind het leuk om elkaar proberen aan te voelen. En zeker als het klikt met een medemuzici, dan kan het zo lekker zijn. Dan heb je soms, zeg maar, met bepaalde collega's waar ik kamermuziek mee speel. En als dat echt goed klikt, dan heb je al een band zonder dat je misschien ooit met iemand gepraat hebt. Dat is heel grappig. Dan krijg je een diepere band dan dat je bijvoorbeeld soms met iemand een kop koffie drinkt. Of gewoon puur omdat je elkaar zo aanvoelt op dat muzikale vlak. Dat is heel leuk, vind ik altijd. Maar ik heb ook, toen ik jong was, veel solo gespeeld. En ik speel nog steeds veel kamermuziek. Ik vind eigenlijk de afwisseling van alles het leukst. Ja. Wat ook een super lekker stuk is voor de hele fagotgroep is Symfonie Fantastique van Berlioz. In ieder deel heb je wel met de hele fagotgroep een solo, maar dan unisono, dus met z'n allen dezelfde lijn, dezelfde solo. Dan zijn we echt met z'n allen solist. Dat is heerlijk om te doen. Nou, voor heel veel soloblazers wordt dan wel eens een stuk gecomponeerd. Hè? Maar ik heb zelf ook een aanvraag gedaan bij een pianist die ook componeert, Henry Kelder. En met hem zou ik op een festival in Amersfoort spelen. En toen zei ik, Henry, schrijf nou eens een leuk stuk voor mij en er mag best een beetje humor in zitten. Dus toen dacht hij, nou, Helma die woont in de weilanden tussen de koeien. Dus ik schrijf gewoon een stuk wat gaat over de geboorte van een kalf. En nou kan je toevallig op een fagot heel goed een koe nadoen. Wacht even. Oh, het is gênant.